zinnen weer er hier van de middag in nou het bij en dan is het noffelijk waar. Hè? Even nu te wien in de zinnen en de temperaturen lis ik wat hoger als de aanroende dagen. Wat dat onbelangrijk wel gruisam en juist weer natuurlijk betiden flink weer, maar toch grote verschillen. In het noordwesten, westen, zuidwesten en midden van de provincie voel meer wetter als op de oren plakken. In Bakkeveen 1 mm, maar in Balzert meer dan zo'n millimeter. Het verschil tussen buiig en net buiig. Wel joem, nog kans op een enkele bui of een buiken, maar verder zie ik al flinke opklarings. Vannacht wat opklarings, vannacht bewolking. Temperatuur is 6 graden en de zuid-zuideeste wind zwak ontmatig. Morgen wel, er is bewolking en starig hebben we morgen meer en meer buien. Een aantal pittige buien, maar kans op tongen en hagel. Daartussen trok ik wel eens even de zinnen en de temperaturen morgen aan 12 en 14 graden. De wind komt uit het zuidwesten waai, zwak of matig, die is dus net al te sterk. En dus kunnen die buien ik wat hingen blijven. Maar later in de middag, in de joentijd, komen we de opklarings. En zullen we dan naar de orendagen, het fruitsjog, het weekend, sneeuwen en snijden een aantal buien of buikers. De zinnen erbij, 12, misschien 13 graden opplakken. En de wind matig en vrij krachtig. En die komt wat meer uit het westen en het zuidwesten waai. En zullen we dan naar Manje, heb ik een dag mooi buiig waar, sterk buiig waar. En de temperatuur ik alweer om bij de 12 of de 13 graden heen. En zo blijft het wisselvallig in april. We maken morgen, maar weer even in het waarsje.